terug in de tijd. Mega ver terug in de tijd, richting 1968. En de Flirtations, Nothing But A Heartache. Even kijken. Ik ben er klaar voor. Ik denk dat we richting Piet gaan. Die staat met de burgemeester. Ja, welkom bij RTV Scheldemond, zowel radio als televisie. En we zenden vanavond live uit vanuit het Belfort in Sluis. En ja, natuurlijk maar één onderwerp vanavond. Dat zijn die verkiezingen voor de gemeente Sluis van 2022. De gemeenteraadsverkiezingen. Even voor de kijkers en de luisteraars welke partijen meedoen. Dat is Partij van de Arbeid, Lijst Babijn, GroenLinks, VVD, CDA, Sluislokaal, Forum voor Democratie, de Socialistische Partij, de SP en Nieuw Gemeentebelang. Dat is gewoon een willekeurige volgorde, hebben we die opgenoemd. Ja, veel spanning zit er nog niet, want eens even kijken, de bussen worden misschien nu net geopend. Er kon tot 9 uur gestemd worden. Dus het duurt nog wel even voordat de eerste uitslagen binnen zijn. Wat zijn de verwachtingen? Ja, dat heeft alles te maken van hoe de opkomst is. Wordt het een hoge opkomst, een lage opkomst? Landelijk hebben we al gezien dat het vertrouwen in een hoge opkomst er niet bepaald is. Ik weet uit het hoofd dat we 4 jaar geleden hebben we een opkomstpercentage gehaald van bijna 60%. Was iets van 59%. En ja, stel dat het ook wat lager is, dan zal vanavond blijken welke partijen profiteren hier eventueel van. Je kunt ook zeggen welke partijen hebben daar last van. Maar goed, dat zal in het verloop van de avond, en dan wordt een lange avond voor de crew van RTV Scheldemond, zal in de loop van de avond bekend worden. Ja, en ik had voor de verkiezingen al even een gesprekje voor RTV Scheldemond met de burgemeester, mevrouw Vermu. Die staat hier naast mij. Mevrouw Vermu, een van de vragen die ik u toen heb gesteld. U moet weer maar afwachten wat u op uw bordje krijgt. Kijkt u eens voor u? Ja, dat bordje is hier goed gevuld in ieder geval. En dat is ook nog heel divers van aard en smaak. En dat zal denk ik in de politiek net zo zijn. Ja. U bent heel goed voorbereid als gemeente, want we hebben 9 partijen. Ik heb een beetje de verschillende smaken geteld. Het zijn er 8, maar ik heb begrepen dat Forum voor Democratie vanavond niet aanwezig is. Die hadden landelijke, dus het klopt precies. 8 smaken hebben we. Ja, nou ja, zoveel verschillende partijen, zoveel verschillende mensen, zoveel verschillende smaken. Ik ben natuurlijk ook heel benieuwd naar de uitslag. Ik heb vandaag een rondje gedaan langs verschillende stembureaus. Vanmiddag een aantal stembureaus bezocht. Ik heb natuurlijk ook zelf mijn stem uitgebracht. En ja, ik hoop dat de opkomst toch nog wat gestegen is vanavond. Want ja, vanmiddag was dat nog niet overal heel erg om enthousiast over te worden. Dus ja, ik hoop dat de opkomst ook goed is. Goed, ja, en wat de kiezer natuurlijk verwacht een beetje, dat is mooi in beeld gebracht. Want u hebt net van de collega's van Omroep Zeeland hebt u een soort bord gekregen dat mag komen te hangen in het gemeentehuis. Als we er even naartoe lopen, dan misschien dat u, want u bent al verder ingevoerd als ik. Ja. Eens even kijken, als u hier gaat, dit is een stempotloden Challenge 2022. Dat was een kort item iedere keer bij de collega's van Omroep Zeeland. Konden mensen aan de hand van een tekening konden ze dus aangeven wat ze zo allemaal wilden. Maar we gaan even van die kant. Ja, het is dus inderdaad gemaakt door inwoners. Heel divers van aard. Van links zien we een fietsje en een fietspad. En dan staat er betere fietspaden. Dat is iemand die kennelijk klachten heeft over onze fietspaden. Ja, ik fiets zelf heel graag. Dat heb ik volgens mij de vorige keer ook gezegd. Dus ja, volgens mij is het in zijn algemeenheid ontzettend goed geregeld. Zijn ze bij u met dat potlood langs geweest omdat u zegt van ik fiets graag? Nee, want ik ben heel tevreden eigenlijk in zijn algemeenheid over onze fietspaden. Maar het kan natuurlijk altijd beter. Ik weet dat heel veel Vlamingen bij ons komen fietsen omdat hier de fietspaden zo goed liggen. Ja. Gaan we gelijk, zie ik als tweede, volgens mij toch een beetje de hoofdmoot in het thema van de verkiezingen. Ja, erg belangrijk. Meer woningen voor starters en ouderen. Nou, dat is iets denk ik waar iedereen zich herkent. De woningmarkt zit totaal op slot, te weinig woningen.
woningen. Zeker voor deze doelgroep, voor ouderen en voor starters. Dus dit is iets wat denk ik bij een heel groot gedeelte van onze inwoners leeft. En wat er dichtbij ligt natuurlijk, dat is, ik zie het staan, de tweede huizen. Ja, verbod op tweede huizen in West-Vlaanderen. Dat is een hele politieke discussie. Misschien ook nog tweede huizen is niet alleen de discussie. Het gaat ook om waar worden die tweede huizen voor gebruikt. Hè? Mogen die voor tweede bewoning of ook voor toeristische verhuur? En dat zal de komende periode natuurlijk in de nieuwe raad en de nieuwe college volop over gesproken moeten worden. Over woningen gesproken, we gaan naar de volgende tekening. Dat is wel een heel erg klein huisje. Ja, dat is een... Het is ook radio-uitzending. Als u even voorleest wat erbij staat. Ja, er staat verplaats het lelijke elektriciteitskotje op de kaai en sluis. Ja, ik ga binnenkort toch eens een rondje doen langs de kaai en sluis. Ik heb het even niet voor de geest, maar het zal vast een inwoner zijn die dat heel lelijk vindt. Dus ik ga eens kijken wat het precies is. Ja. Goed, dan gaan we even naar mijn woonplaats. Ik heb het niet getekend, maar daar staat... winteractiviteiten voor toeristen in Breskens. En dan staat er een soort verkooppunt met glühwein en een kerstboom. Ja, dat is natuurlijk altijd in de kerstperiode. Lijkt me dat heel wenselijk dat daar van allerlei activiteiten voor zijn. Natuurlijk niet alleen in de zomer, maar kijk ook eens wat er in de winter te doen is. Ik denk dan bijvoorbeeld aan onze musea in onze gemeente. Hè? Gaan we naar het volgende, dan komen we bij... Daar staat een clubhuis voor jongeren in West-Vlaanderen. Dus jongeren hebben de toekomst, zeg ik altijd maar. Dus ik begrijp dat ze een eigen plekje willen. Nou, heel goed om daar aandacht voor te vragen. Dan gaan we naar, ik denk... Oh, hier staat er nog eentje. Ja, dat is voor Zeeuws-Vlaanderen, voor heel Zeeuws-Vlaanderen een belangrijke. Ja, voor heel Zeeland, volgens mij. De Westerschelde-tunnel tolvrij. Ja, er zijn natuurlijk heel veel mensen die daarvoor ijveren om dat in Den Haag voor het voetlicht te brengen. Dus heel herkenbaar deze, ja. Toch, ik moet even zeggen, ik weet niet of we het in beeld kunnen krijgen. Maar dat is een goede tekenaar geweest. Die is toch echt meer voor ons belang. Want hij rijdt namelijk die Oostbuis in. En zo te zien aan de auto rijdt hij dus naar de overkant. Ja, volgens mij ook. Ja, het is een hele belangrijke verbinding. Het is dé verbinding naar Zeeuws-Vlaanderen toe. Maar ook naar de andere kant. Dus ontzettend belangrijk dat die tunnel tolvrij wordt. Goed, gaan we naar de laatste. Daar zien we een plaats. Daar staat een molen en beter onderhoud van het speelveld bij de molen in IJsendijken. Ja, dan weet ik toevallig dat 2 wethouders volgens mij onlangs nog in IJsendijken zijn geweest bij het speelveld. Dus zij hebben aangehoord wat de bedoeling is. En zij gaan daar zeker mee aan de slag. En ik hoop ook het nieuwe college ermee aan de slag gaat. Goed zo, en dat nieuwe college, daar zullen we nog even op moeten wachten tot vanavond. Bedankt tot zover. Misschien dat op het eind van de avond u nog om een reactie vragen. En dan stel ik voor dat we toch nog maar even bij het echte menu gaan kijken. Goed zo. We gaan gewoon terug over naar de collega's van de radio. En daar zitten Wouter en André. Ja, dankjewel Piet. En we komen straks natuurlijk weer erom terug. En dan gaan we zien wat er nog allemaal te beleven is. Je kunt het zelfs allemaal zien op dit moment hier bij RTV Scheldemond. Live kanaal 111, daar moet je heen. Toch Wout? Ja, op de televisie. Nou, hartstikke mooi. We draaien nog wat muziek. Je mag zeggen welke plaat eraan komt, Wouter? Phil Collins komt eraan. Met? Start hem in, dan weet je het. Nee. Nou, doe nou even leuk. 1, 2. Something happened on the way to heaven. Ja.
Radio's on and I'm moving round the place. I check my look in the mirror. Wanna change my clothes, my hair, my face, and I ain't getting nowhere. I'm just living in a dump like this. There's something happening somewhere. Baby, I just know this. You can't start a fire. You can't start a fire without a spark. This gun's for hire. Even if we're just dancing in the dark. You sit around getting older. There's a joke, here's some wine, and it's on me. I shake this world off my shoulders. Come on, baby, the laughs on me. Stay on the streets of this town, and they'll be carving you up alright. You say you gotta stay hungry. Hey, baby, I'm just a fast star in the night. I'm dying for some action. I'm sick of sitting around here trying to write this book. I need a love reaction. Come on now, baby, give me just one look. We can't start a fire. Sitting around crying over a broken heart. This gun's for hire. Even if we're just dancing in the dark, we can't start a fire. Worried about your little world falling apart. This gun's for hire. Even if we're just dancing in the dark. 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 Hey, baby. Ja, het is zo, je kunt ons horen op de radio, op de diverse kanalen. En je kunt ons zien op televisiekanaal 111, daar moet je heen. En anders via YouTube, wereldwijd. En ik zelfs net een ontvangstberichtje uit Curaçao. Ja, jij hebt je bronnen overal Daar zitten ze ja. naar Scheldemond te kijken. Ja, dat is toch indrukwekkend. Absoluut. Jans en Flip, goede vakantie, geniet ervan. En blijf gezellig kijken, toch? Ja, zeker weten. Ja, Zeker. absoluut, absoluut. Wout, vertel, wat zie je, wie zie je? Neem ons even mee. Neem de luisteraars en de kijkers even mee. Nou, ik heb af en toe een keer een paar posters gezien afgelopen weken. En dan begin je die gezichtjes te herkennen. Ik zag de meneer van de VVD. Ja, meneer Werkman. Ja, die bedoel ik. En nog allemaal mensen die iets te maken hebben met gemeentelijke politiek. Ja, ja. Ik kan ze niet noemen en ik kan ze nog niet plaatsen. Ik denk dat ze er nog niet zijn. Nee, nog niet allemaal. We gaan het is mooi maken, denk ik. Precies. Ik denk dat tussen nu en 10 uur er heel veel mensen gaan binnenkomen. En ik heb nog geen idee wanneer we de eerste uitslagen kunnen verwachten. Dat zullen we straks eens vragen over een kwartiertje aan Piet. Die heeft misschien wel wat inside information. Wie weet, we gaan het allemaal meemaken. Ja. Toch? Ja, nee, zeker. Komt helemaal goed. Ja, precies. Heb je nog iets verder wat we nog even moeten delen met de mensen? Want dan kan dat nu nog. Nee, nog niet. Zodra ik iets te binnen schiet, zodra er iets bij mij te binnen schiet, dan hoor je het gelijk. Ja. Waar we nog wel benieuwd naar zijn, ik hoorde de burgemeester er al over praten in een gesprek met Piet, dat het op de verkiezingsbureau, op de stembureaus, heel erg rustig leek. Ja. Maar ik denk dat dat echt komt omdat het 3 dagen lang was. Dat zal inderdaad wel schelen. Maar ik had dat beeld, wat of de burgemeester net vertelde, dat herkende ik wel. Want ik vond het ook rustig. Maar goed, nu kan het niet meer. Want nu zijn de stembussen gesloten. Nou ben je te laat. Maar goed, het kan allemaal strakjes naar buiten komen in de uitslag. Nou, het gaat naar buiten komen. Het gaat naar buiten komen. Er worden steeds meer mensen worden er zenuwachtig. Ja, ik hoor het. Het wordt ook wat rumoeriger. Nou, iets. Toch? Het wordt bijna feesttent. Maar dat is niet helemaal de bedoeling. Nee. Het is nog steeds serieus. Ja, absoluut. Half. Absoluut. Nee, het is wel serieus. Dit was ooit de verkiezingswinnaarsplaats van Mark Rutte. Wout, wist je dat? Ja, nou, het heeft hem geluk gebracht, Ja, denk ik. precies.
rise when I gave the word. Now in the morning I sleep alone. Sweep the streets I used to own. I used to roll the dice, feel the fear in my enemy's eyes. Listen as the crowd would sing. Now the old king is dead, long live the king. One minute I held the key, next the walls were closed on me, and I discovered that my castle stand upon pillars of salt and pillars of sand. I hear Jerusalem bells are ringing, Roman cavalry choirs are singing. Be my mirror, my sword and shield, my missionaries in a foreign field. For some reason I can't explain, once you've gone it was never, never an honest word. And that was when I ruled the world. It was the wicked and wild wind, blew down the doors to let me in, shattered windows and the sound of drums. People couldn't believe what I'd become. Revolutionaries wait for my head on a silver plate, just a puppet. Ik hoor, Wouter, uit betrouwbare bron dat de eerste uitslagen binnen zijn. Dat zal vast van een klein stembureau zijn. Ik ben benieuwd. Ja, ik denk het niet. Ik denk het niet. Ah, ja. Oké, mensen, ik wil jullie allemaal heel hartelijk welkom heten. Welkom hier in het Belfort in Sluis op deze verkiezingsavond, de uitslagenavond. Heel hartelijk welkom natuurlijk aan alle mensen die al politiek actief zijn in onze gemeenteraad of in het college, de wethouders, maar ook natuurlijk iedereen die kandidaat is op een lijst of die politiek geïnteresseerd is. Nou, allemaal hartelijk welkom. En speciaal ook welkom aan de media, want die zijn toch wel heel prominent ook aanwezig. Fijn dat jullie er allemaal zijn. RTV Scheldemond is aanwezig met een aantal camera's. Maar ook Omroep Zeeland is aanwezig. En ik heb net de Potlood Challenge 2022 in ontvangst mogen nemen. De mooie challenge waar inwoners hun wensen voor de komende periode kenbaar hebben gemaakt. En PZC, Bob, zag ik net. Ja, ook van harte welkom. Fijn dat jullie er allemaal zijn. En ik wil starten, want er zijn natuurlijk... nou, ik heb vanmiddag een rondje langs een aantal stembureaus gemaakt. Nou, ik heb me af en toe wat zorgen gemaakt over het opkomstpercentage. Jullie hebben daar in de media ook al wel wat van gehoord. Het definitieve opkomstpercentage, dat zal natuurlijk in de loop van deze avond kenbaar worden gemaakt. Want de stembussen zijn gesloten. Onze inwoners hebben hun stem uit kunnen brengen. En dat hebben ze niet alleen vandaag kunnen doen, van 7:30 tot 9:00, maar ook gisteren en ook op maandag. En de uitkomsten van maandag en van dinsdag, die wil ik nu gaan presenteren. U kunt ook meekijken op de schermen. Onderaan ziet u de logo's van alle partijen die meedoen bij deze gemeenteraadsverkiezingen 2020-2022. En we zullen beginnen met afgelopen maandag Open Haven Oostburg stembureau, om daar de uitslag van bekend te maken. Even kijken, dan beginnen we bij het CDA. Dat zijn 52 stemmen. Dan gaan we naar de VVD. Dat zijn 35 stemmen. Lijst Babijn. Dat zijn er 38. Nieuw gemeentebelang. Dat zijn er
12. Dan de Partij van de Arbeid, dat zijn er 55. De SP 39. GroenLinks, dat zijn er 10. En Sluis Lokaal 49. En Forum voor Democratie 10. Dus dat is 1 stembureau Oostburg van afgelopen maandag. Er waren maandag 3 stembureaus open, dat weet u denk ik allen. In Oostburg 1, in Sluis 1 en in Breskens. Ja, dan gaan we nu naar, ook van maandag in Sluis. Het CDA had daar 24 stemmen. De VVD 39. Lijst Babijn 6. Nieuw gemeentebelang 1. Partij van de Arbeid 17. De SP 13. GroenLinks 10. Sluis Lokaal 37. En Forum voor Democratie 2. Ja. Dan gaan we naar de derde uitslag op maandag. En dat is in Breskens, in de Korre, bij het CDA. 22 stemmen uitgebracht. De VVD, idem dito, gelijk 22. Lijst Babijn 16. Nieuw gemeentebelang 5. Partij van de Arbeid 36. De SP 26. GroenLinks 6. Sluis Lokaal 50. En Forum voor Democratie 2. Nou, best grote verschillen. Dat is de uitslag van maandag in Breskens. Dan gaan we naar de dinsdag. In Oostburg weer. De tweede dag het CDA als eerste 53. De VVD 52. Lijst Babijn 27. Nieuw gemeentebelang 21. Partij van de Arbeid 71. De SP 35. GroenLinks 21. Sluis Lokaal 52. En Forum voor Democratie 9. Ja. Dan gaan we naar het tweede stembureau. Dat is Sluis op de dinsdag. Dat is Sluis. Het CDA had daar 36 stemmen. De VVD 60. Lijst Babijn 12. Nieuw gemeentebelang 7. Partij van de Arbeid 22. De SP 10. GroenLinks 4. Sluis Lokaal 37. En Forum voor Democratie 5. Dan gaan we naar ook de dinsdag het stembureau in Breskens. CDA als eerste 36. De VVD 47. Lijst Babijn 31. Nieuw gemeentebelang 8. Partij van de Arbeid 80. De SP 41. GroenLinks 25. Sluis Lokaal 94. En Forum voor Democratie 13. Tot zover de uitslagen van maandag en dinsdag, de 3 stembureaus.
Ik kom later bij u terug voor de andere uitslagen. Goed, dan was dat het woord van de burgemeester. En dan... Oké, dan gaan we zo dadelijk. We draaien 1 plaatje en daarna gaan we richting Piet voor meer informatie. Of is die al zover? Even kijken. Kan die? Hier een plaatje nog? Goed, dan eerst nog een muziekje uit. Ik vind het een goed idee. We gaan Elton John volgens mij. Wat zeg je? Nou, volgens mij is het Elton John eraan gekomen, toch? Ja. Ik zag nog een microfoon openstaan, hoorde ik. Maar goed. Kan gebeuren. Het is live. Het is live, ja. Daar gaan we nog steken. En het is Goed excuus. En het is rechtstreeks ook. Dat is hetzelfde, maar goed. Andere taal. You can never know what it's like. Your blood like winter freezes just like ice. And there's a cold and lonely light that shines from you. You wind up like the wreck you hide behind that mask you use. And did you think this fool could never win? Well, look at me, I'm coming back again. I got a taste of love in a simple way. And if you need to know while I'm still standing, you just fade away. Don't you know I'm still standing better than I ever did? Looking like a true survivor, feeling like a little kid. And I'm still standing after all this time, picking up the pieces of my life without you on my mind. I'm still standing. 2 dagen, dus van maandag en dinsdag. Die hebben we ook verwerkt in een grafiekjes. Even de totaalscore. Dat is voor het, dus van maandag en dinsdag bij elkaar opgeteld. Het CDA komt dan uit op 223 stemmen. De VVD op 255. Lijst Babijn op 130. Nieuw Gemeentebelang op 54. De Partij van de Arbeid op 281. De SP op 169. Of 64. En GroenLinks 76. Sluis Lokaal 319. En Forum voor Democratie 41. Dus dit is de tussenstand van de stembureaus op maandag en dinsdag bij elkaar opgeteld. Ja. Goed, dan gaan we nu even over naar Piet. Na het intermezzo van de burgemeester. Komt er maar in, Piet. Ja, en, we staan hier voor het scorebord. We zijn in beeld. Ja, ik sta hier voor het zogenaamde scorebord. Het is even wennen voor ons die verslag moeten doen, want de voorgaande jaren, dan was het zo dat we steeds een uitdraai kregen. En nu zijn we eigenlijk een beetje afhankelijk van het scherm. Ja, er zijn een paar stembureaus over 2 dagen zijn binnen. En het eerste wat toch opvalt is dat de nieuwe partij Sluis Lokaal aan kop staat. Maar verrassend, voor mij in ieder geval, als je zo een beetje de gesprekken met mensen voerde voor de verkiezingen, dat toch de Partij van de Arbeid op dit moment als het tweede gaat. En dat bekijkend dat het niet alleen in Sluis was, maar ook in in Oosburg bijvoorbeeld en in Breskens. Ja, en die onderaan staan, dat zijn op dit moment Lijst Babijn. Dat zal heel spannend worden. Want tot nu toe 54 zetels. En wanneer ik even op mijn blaadje spik de kiesdeler bij de voorgaande verkiezingen, dat betekent dat plusminus 500 zetels, of 500 stemmen nodig waren voor 1 zetel. Dat was de kiesdeler. En een restzetel, dat had je nodig 350 stemmen. Maar nogmaals, dat was bij de verslagen, bij de uitkomsten van 4 jaar geleden. Hoe die kiesdeler er nu uitziet, dat heeft alles te maken met het opkomstpercentage van de stemgerechtigden in de gemeente Sluis. We gaan zo terug naar de collega's van de radio. We komen straks even terug wanneer het iets duidelijk is. Maar goed, het begin is gemaakt en wat we voorlopig nog even herhalend, ook voor de luisteraars. Op dit moment Partij van de Arbeid als tweede. Daar op de eerste plaats zien we dus met 319 stemmen. Maar nogmaals, die verschillen zijn erg klein. Sluis Lokaal
En wat opvalt is dat in de vorige verkiezingen het CDA traditioneel eigenlijk vanaf het begin af aan op kop ging. Ja, is de vraag of dat te maken heeft met dat wethouder Ploegaert heeft gezegd van nou, ik heb nu lang genoeg in die raad gezeten en wethouder geweest. Het is nu aan anderen of dat meespeelt. Of ook misschien met de landelijke verkiezingen. Dat het daar was dat de peilingen niet zo gunstig waren voor het CDA. Het eind van de avond zal uitwijzen welke kant we uitgaan. Terug naar André en Wouter. Goed, dan hadden wij nog een plaat net draaiende. Dat was er eentje van Elton John en I'm Still Standing. Ja, die had je nog van ons te goed. Ja, nou, die plaat werd ruw onderbroken. Dat zal vaker gaan plaatsvinden. Want zodra er uitslagen zijn, dan willen we die als eerste brengen. Dus dan wordt er de plaat gewoon ruw onderbroken. We hebben daar zelf geen invloed op. Maar dan weet je dat. Ik vind dat we Elton John even opnieuw moeten draaien. Ja, dat gun ik hem wel. Of dat gun ik ons eigenlijk. Komt-ie aan. You just fade away. Don't you know I'm still standing better than I ever did? Looking like a true survivor, feeling like a little kid. And I'm still standing after all this time, picking up the pieces of my life without you on my mind. I'm still standing. Were meant to cut me down, and if my love was just a circus, you'd be a clown by now. No, I'm still standing better than I ever did, looking like a true survivor, feeling like a little kid. I'm still standing after all this time, picking up the pieces of my life without you on my mind. I'm still standing. Ja, dames en heren, daar ben ik weer. U zit natuurlijk gezellig te kletsen. Er zijn weer een aantal van vandaag, een aantal stembureaus waar de stemmen van bekend zijn. Het eerste is retrangement. CDA, 21 stemmen. VVD, 48 stemmen. Lijst Babijn, 10 stemmen. Nieuw gemeentebelang 1 stem. Partij van de Arbeid 20. SP 12. GroenLinks 8. Sluis Lokaal 15. En Forum voor Democratie 3. Dat is retrangement. En dan gaan we gelijk door naar de volgende. Dat is Sint-Kruis. De uitslag in Sint-Kruis. CDA 17. De VVD 28. Lijst Babijn 11. Nieuw gemeentebelang 14. Partij van de Arbeid 13. De SP 10. GroenLinks 9. Sluis Lokaal 87. En Forum voor Democratie 3. Tot zover deze 2 uitslagen. Ik kom heel snel bij u terug voor de volgende. Nou, dat waren weer wat uitslagen. We draaien nog 1 plaatje. Wouter, wat is je eerste indruk? Het is voor jou de eerste keer dat je meemaakt. Ja, nou, ik vind het wel... het is chaotisch, maar leuk. Chaotisch, zeg maar. Ja. Ik denk het is dat wel spannend ook eigenlijk, hè? Ja, absoluut. Ik denk dat we nou even een andere plaat moeten draaien, want er is geen zegen op Elton John. Nee, die wordt maar onderbroken. Ja, precies. Nou, dan gaan we deze plaat maar draaien. We gaan terug naar 1986. Dit zijn de Beach Boys en California Dreaming. All the leaves are brown, and
and the sky is gray. I've been for a walk on a winter's day. I'd be safe and warm if I was in LA. California dreaming on such a winter's day. We hebben hier 2 stembureaus met de uitslagen. De eerste is het stembureau van Zuid-Zande. Het CDA 47. De VVD 57. Lijst Babijn 8. Nieuw gemeentebelang 26. De Partij van de Arbeid 32. De SP 29. GroenLinks 17. Sluis Lokaal 34. Forum voor Democratie 17. Dit is de uitslag Zuid-Zande. En dan kunnen we hierna direct door naar Nieuwvliet. Dit is het stembureau Nieuwvliet. CDA 25. VVD 70. Lijst Babijn 11. Nieuw gemeentebelang 7. Partij van de Arbeid 32. SP 1. GroenLinks 18. Sluis Lokaal 24. En Forum voor Democratie 3. Tot zover deze 2 stembureaus. En ik kom ook weer heel snel terug met de volgende. Er wordt snel geteld, Wouter. Ja, ik vind het. Ik had het langer. Ik had verwacht dat het langer zou duren. Ja, daar hebben ze stel turboambtenaren opgezet. Die tellen als een speer. Ja. Maar goed, we proberen het wel gewoon vol te Ja. draaien. Ik zie Piet zwaaien. Piet, komt er maar in. Ja, we zijn weer even terug. Wouter en André zeiden al, er wordt heel snel geteld. En ja, kunnen er nog niet alles van zeggen, maar toch een klein beetje worden de contouren toch wel een klein beetje duidelijk welke kant we eventueel uit zullen gaan. En ja, we zeiden het al eerder. Misschien toch een beetje verrassend voor hun ook. Maar Partij van de Arbeid, ten opzichte van vorig jaar, doet in ieder geval zeker mee als het gaat om de landelijke partijen. En bij me staat Jan Elfring. Jan, je bent nieuw straks in de politiek. Nou ja, ik heb nu 4 jaar heb ik, een soort van stage mogen lopen als fractieassistent. Dus ik heb in de commissie ruimte gezeten, algemeen bestuur. En dan mocht ik vragen stellen voor de Partij van de Arbeidssluis. En ja, nu hopen we natuurlijk op een mooie verkiezingsuitslag. En ja, een mooie verkiezingsuitslag. Je hebt het ook gevolgd. Wat vind je tot nu toe voor jullie partij? Nou, als ik tot nu toe mag kijken. Ik zie natuurlijk CDA en VVD, die scoren natuurlijk goed. Maar als ik eventjes voorzichtig ben, en dat ben ik, dan moet je altijd zijn in de politiek, denk ik. Maar dan zie ik dat we het niet zo slecht doen op het moment. Nee, je zegt ten opzichte van toch ook het CDA, maar die valt mij tegen. Dat valt mij zeker niet tegen en laat het maar zo doorgaan. Is er misschien toch een beetje sprake... Oh, we gaan er even uit voor de volgende tellingen. Stembureaus Jan, blijf waar de staan. uitslag zojuist van binnen is gekomen. Nogmaals, het is natuurlijk een voorlopige uitslag. Even bij elkaar opgeteld, dat is goed misschien om het even een totaalplaatje in beeld te brengen. Dat is voor het CDA in totaal 333 stemmen. De VVD 458 stemmen. Lijst Babijn 170 stemmen. Nieuw gemeentebelang 102 stemmen. Partij van de Arbeid 378 stemmen. De SP 216 stemmen. GroenLinks 128. Sluis Lokaal 479. En Forum voor Democratie 67. Dat is de tussenstand na zeg maar de 6 stembureaus van maandag en dinsdag en de 4 van vandaag. Ja, sorry hoor, hing even... Ja, we zijn weer terug.
Het is een enorm geschuif en geschakel hier bij de crew van zowel televisie als de radio. Ik ben even terug, zo straks al even een gesprekje met iemand van de Partij van de Arbeid, Jan Elfring. Jan, als we nou naar het klein beetje beter in beeld, op dit moment een derde plaats. Ja, dat zie ik, ja. Een nette derde plaats. En ik heb de andere stembureaus de laatste 10 uitslagen ook gezien. En dan zijn we iedere keer op de derde plaats. Zijn we de tweede of soms de derde plaats. 1 keer bovenaan. Maar het gaat denk ik de goede kant op als ik het zo zie dus. Je staat te glunderen. Kijk, zeg, Jan, is er dan ook sprake, net als zoals dat in de voetbal gaat, is er misschien een klein beetje sprake van een Jan Elfring effect? Nou, ik durf nog niet van een schokeffect te praten. We doen het natuurlijk als team. En ook in een team heb je van elk wat wils nodig. Dus ik denk dat dat ook de kracht is van de PvdA Sluis. Dat we elkaar als team versterken. Goed, stel dat jullie in de raad komen met 3 zetels, dan ga je de raad in. Dan zal ik zeker de raad in gaan. Als we met 3 zetels de raad in gaan. Maar we hebben een goede 4e man. En die goede 4e man die zal ons ook ondersteunen. En we zijn heel benieuwd naar hoe de afloop van de verkiezing, de uitslag zal zijn, om het zo maar te zeggen. Ja. Jan, een slotvraagje. Dat de raadslid, je hebt al 4 jaar stage gelopen. Dat is heel wat stukken lezen. Goed voorbereid, aan de commissievergaderingen, aan de raadsvergaderingen deelnemen. Is er dan nog tijd? Zien we Jan Elfring dan nog langs het voetbalveld van de Groe? Langs het voetbalveld sowieso. Misschien erop. Dat wel minder. Maar goed. Wat ik zeg, we zitten in de fractie. We hebben 2 keer per maand hebben we fractievergaderingen. Daar nemen we de stukken door. En we lezen die stukken thuis ook. En wij zijn erop voorbereid om er tegenaan te gaan de komende 4 jaar. Daar hebben we heel veel zin in. Goed zo. Nou, hiermee sluiten we dan eventjes weer af. We gaan terug naar de collega's van de radio, naar André en Wouter. Zo, wij gaan nog verder wat muziek draaien, Wouter. Nou, we gaan het proberen. 2 keer dezelfde plaat, dat wordt hem niet. Nee. Dus ik start gewoon een andere in. En gaan we kijken of deze plaat het wel volhoudt. Kijken wie de sterker is, Toto of de burgemeester. Op wie zeg je gaat? Toto. Ik hoop eigenlijk Toto. Ik wil even een muziekje afluisteren. Pas op, de burgemeester staat daar, ze kan je horen. Ja, als ze moet komen... Nee. Uit 79, hier is Toto en de plaat Hold the Line. Goedenavond. Not in the way that you hold me. It's not in the way you say you care. It's not in the way you've been treating my friends. It's not in the way that you stay till the end. It's not in the way you look or the things that you say that you do. Hold the line. Love isn't always on time. We hebben weer 2 stembureaus die hun
uitslag hebben doorgegeven. En nogmaals, het zijn natuurlijk voorlopige uitslagen. Hoofdplaat. Het CDA heeft daar 32 stemmen gehaald. De VVD heeft daar 90 stemmen gehaald. Lijst Babijn 15 stemmen. Nieuw Gemeentebelang 18 stemmen. De Partij van de Arbeid 39 stemmen. De SP 18. GroenLinks 11. Sluis Lokaal 45. En Forum voor Democratie 20. Tot zover Hoofdplaat. En dan gaan we direct door naar het volgende stembureau. Dat is Waterland Kerkje. Het CDA heeft daar 29 stemmen behaald. De VVD 73 stemmen. Lijst Babijn 18 stemmen. Nieuw Gemeentebelang 44 stemmen. Partij van de Arbeid 34 stemmen. De SP 26. GroenLinks 10. Sluis Lokaal 35. En Forum voor Democratie 10. Tot zover de uitslag van deze twee stembureaus, Hoofdplaat en Waterland Kerk. Nou, de burgemeester had gewonnen, Wout. Ja, ik heb mijn geld verloren. Ja. Maar we kunnen het nog even verder doen. Zeg je van, we doen hem nog eens? Nou, niet nog eens. Nee, ik pak gewoon weer een andere plaat. En Nou, dan pak, pakken we hem straks wel eventjes terug. Is toch tijd genoeg. Ja, ik ga nu de plaat draaien van de Time Bandits. Wel een met leuke, Endless Road. nutteloze mededeling. We kregen het worstbroodje Ja? en die heeft gesmaakt. Kijk, Mag toch gezegd worden? dat mag gezegd worden. Nou, daarom. En het is voor ons ook een lange avond, dus het was een welkome afwisseling. zeker, daarom. Toch? Ja, absoluut. Goed, RTV Scheldemond live en rechtstreeks vanuit het Belfort in Sluis voor de gemeenteraadsverkiezingen van dit jaar. I can only wish the truth for both of us. All the answers I can find, I put my trust in a never-ending road that leads to my door. I don't want you to go, my love.
het is zo, Wouter. Het is gelukt. Ja, Kijk het eens, is... wat een timing, wat een timing. Oh, ze begint. Ja. Timing. Beste mensen, we hebben weer een uitslag van stembureau in Ede. In Ede, daar heeft het CDA 163 stemmen behaald. De VVD 42. Lijst Babijn 8. Nieuw Gemeentebelang 25. De Partij van de Arbeid 11. De SP 13. GroenLinks 7. Sluis Lokaal 71. En Forum voor Democratie 17. Dat is de uitslag in Ede van vandaag. En dan hebben we ook een tussenstand. Voorlopige tussenstand van de stembureaus zoals die nu bekend zijn. Dat zijn de 6 van maandag en dinsdag. En dan de 7 die nu bekend zijn gemaakt. Daar heeft het CDA in totaal 557 stemmen. De VVD 663. Lijst Babijn 211. Nieuw Gemeentebelang 189. De Partij van de Arbeid 462. De SP 273. GroenLinks 156. Sluis Lokaal 630. En Forum voor Democratie 114. Dat is even de voorlopige tussenstand op dit moment. Goed, dan was dat de tussenstand voorgelezen door onze burgemeester. Het begint erop te lijken, hè? Het begint erop te lijken. Ja. Piet, jij zou zeggen na de tussenstand dat je weer iets hebt. Vertel. Nou, de kijkers thuis, als het in beeld is gebracht, hebben mee kunnen kijken. We zien een licht herstel, want dat is nu een totaalstand. Een licht herstel bij het CDA, die op dit moment... Kijk, ik krijg een mooi lichtje krijg ik erbij. Op dit moment, wanneer we dus naar de stand kijken, is dat... Ik ga even draaien, dan kan ik de camera en dat nog op het bord even zien. VVD aan de leiding, dan gevolgd door Sluis Lokaal en CDA nu op dit moment op een derde plaats. En de Partij van de Arbeid die een hele goede start maakte, nu ietsjes gezakt ten opzichte van de anderen. Maar dat betekent toch dat het nog nauw bij elkaar zit. En ik ga even kijken of ik in ieder geval een reactie kan krijgen van iemand hier aan de tafel. Even vragen aan meneer Ploegaert. Mag ik u even een reactie vragen? Bij mijn Peter Ploegaert. Peter, nog steeds wethouder? Ja, ik heb vanmiddag op mijn naambordje in het gemeentehuis bij mijn kamer heb ik gezet demissionair. Wethouder Peter Ploegaert. Ja. Ja, officieel is dat natuurlijk na deze verkiezingen. Ja, inderdaad. Hè, vanaf na vandaag in feite ben ik demissionair. Hè. Dat is landelijk ook zo. En dat heb je ook inderdaad in een college. Maar behalve de burgemeester, hè, want die gaat lekker door en al. Maar de wethouders die er nu zitten, de 4, die zijn demissionair. Peter, de mensen die het klein beetje de politiek volgen en zeker de gemeentepolitiek van Sluis, ook de media hebben gevolgd, die weten dat je zegt van nou, ik vind het welletjes geweest. Maar toch wanneer we naar de uitslagen kijken, in eerste instantie leek het er even op, ja, naar beneden een Peter Ploegaert weg-effect of zo. Ja, ik weet niet of dat... Nee, ik denk niet dat dat het effect is. Nou, we hebben natuurlijk best een lastige periode achter de rug allemaal. Ook landelijk, hè. Kijk, maar dat CDA landelijk krijgt natuurlijk ook klappen. We hebben dat altijd goed kunnen opvangen, hè. We hebben 3 laatste verkiezingen zijn we altijd de grootste geworden. En ja, op een gegeven moment verandert dat wel eens het segment politiek. Maar ik refereerde net nog eens even aan 2010. Ik weet dat ik toen binnenkwam en Nieuw Gemeentebelang die stond toen bovenaan. En het CDA daaronder. En toen moesten nog van 3 stembureaus de stemmen binnenkomen. Dat was Oostburg, Breskens en IJsendijken. En ineens bleek dus uiteindelijk toch dat dan CDA het grootste werd. Je weet nooit wat voor verrassingen nog zijn. Hè? Kijk nu maar even naar Ede. Ik noem dat het even het Ronald de Krook effect. Die natuurlijk in Ede goed bekend is en al. En dan zie je dat wij in CDA in Ede de meeste stemmen hebben. Maar ja, dat kan zo veranderen. En we hebben natuurlijk een Sluis Lokaal. Die samengaat nu natuurlijk met andere partijen. Althans, is een samenhang van andere partijen. Wat ik wel vreemd vind, die hebben op dit moment 9 zetels in de raad van 19.
En als ik dan de lijsttrekker hoor, dan zegt hij van ja, ik ben vrij. Als we 5 zetels hebben, dan gaan we voor. Hè? Dan denk ik, waar zit dan die winst? Misschien de grootste partij? Even over die Sluis Lokaal. Hè, een samenvoeging van een aantal lokale partijen eigenlijk. Maar wanneer ik zo naar het bord kijk, dan tot nu toe, hè, is een voorlopige uitslag nog. Dan is dat zo dat eigenlijk die versplintering, die vaak wel eens zegt, ja, bestuurlijk is dat nou niet zo handig. Hè, al die versplinterde partijtjes, dat we eigenlijk, zoals het er nu uitziet, als dit de uitslag zou zijn, we maar 1 lokale partij hebben ten opzichte van 3 landelijke partijen. Ik hoorde al een collega van een andere partij van u zeggen, nou misschien na een aantal jaren zo een sociaal-democratisch bestuur zou misschien niet slecht zijn voor de gemeente Sluis. Nee, zeker niet. Overigens, er zijn dan nog 2. Hè. We hebben Nieuw Gemeentebelang, is ook natuurlijk nog een lokale partij. Hè, samen met Sluis Lokaal. Maar ik vind dat op zich, de beweging vind ik prima. Hè. Want die krijgen enorm veel versnippering, waar het heel lastig wordt straks om een coalitie te vormen. Maar ik ben zelf, en dat meen ik oprecht, een beetje meer sociaal-democratisch bestuur in Sluis zou denk ik niet verkeerd zijn. Goed zo, tot hiertoe de reactie van demissionair wethouder Peter Ploegaard. Peter, zijn ze al langs geweest met de worstenbroodjes? Met de worstenbroodjes, zijn ze al aan ja, langs geweest, ja inderdaad. En voor de eerste keer heb ik het eens ingepakt. Meestal sla ik ze over. Ja, goed zo. Bedankt. Zo, we schakelen weer snel terug voordat de volgende uitslagen zijn. Want we zijn ook op de radio. En er zullen ook ongetwijfeld een aantal vaste luisteraars zijn. Van met name de radio die zeggen... Arno, of ja... En even kijken, André en Wouter, ja... Zorg nog maar voor een gezellig muziekje. Ja, dat gaan we zeker doen. Dankjewel Piet. En zodra er nieuwe uitslagen zijn, dan komen we terug. Toch, Wout? Ja, dat is wel de bedoeling. Ja. Als het mee zit, gaat het lukken. Maar ik denk het wel. Ja, nou dan gaan we kijken wie zou te sterker zijn. De Rubets of de burgemeester? Ik hoop de Rubets. Die kunnen beter zingen dan de burgemeester, denk ik. Ja, en ook een stuk hoger volgens mij. Ja, dat denk ik wel. Toch? Ja, dus we kunnen het vragen. Ja. Dan geven we eerst even de Rubens het woord, want die kunnen heel hoog. Laat maar even vooruit. op. Bij deze. Daar komt hij. We gaan weer overschakelen naar de burgemeester, Wouter. Ja, ze heeft gewonnen. Ja, ze heeft gewonnen, ja. Ja. Ja, daar komen ze. Beste mensen, er zijn weer een aantal stembureaus de uitslag binnen. En de eerste is van Groede. Uitslag Groede. Het CDA heeft daar 35 stemmen. De VVD heeft daar 79 stemmen. Lijst Babijn 31. Nieuw Gemeentebelang 23. De Partij van de Arbeid 115. De SP 38. GroenLinks 45. Sluislokaal 59. En Forum voor Democratie 25. Dan gaan we direct door naar het volgende stembureau. Dat is Katzand. Ook Katzand is binnen. En na Katzand hebben we Schoondijken. Dan hebben we Katzand. De uitslag bij Katzand. Het CDA heeft daar 36 stemmen. De VVD 111. Lijst Babijn 16. Nieuw Gemeentebelang 22.
Partij van de Arbeid 80, SP 20, GroenLinks 19, Sluislokaal 51 en Forum voor Democratie 18. Dan gaan we direct door naar het volgende stembureau. En dat is het stembureau Schoondijken. Schoondijken heeft het CDA 62 stemmen. De VVD heeft daar 84 stemmen. Lijst Babijn 34. Nieuw Gemeentebelang 35. Partij van de Arbeid 107. De SP 44. GroenLinks 33. Sluislokaal 152. En Forum voor Democratie 31. En dan hebben we ook weer even een tussenstand. Na alle stembureaus die tot op heden binnen zijn, dan komt het CDA op 690 stemmen in totaal. De VVD op 937. Lijst Babijn op 292. Nieuw Gemeentebelang op 269. De Partij van de Arbeid op 764. De SP op 375. GroenLinks 253. Sluislokaal 892. En Forum voor Democratie op 138. Dat is de tussenstand. Zo. Oké. Ik kom zo weer bij u terug bij de volgende. Goed, volgens mij wederom een tussenstand. En na elke tussenstand schakelen we even over naar Piet. Die nog wat reacties gaat peilen in de zaal. Piet, kun je me horen? Ja, nou, voordat we de reacties gaan peilen, nog eventjes ik krijg aanwijzingen van de cameraman. Is even wat verwarrend. Maar ik praat gewoon door, want we hebben ook luisteraars op de radio. Even de totaalstand nu na een aantal stembureaus. Nog steeds verlopen, maar je ziet toch steeds dat het een nek-aan-nek race gaat worden tussen CDA, VVD, Partij van de Arbeid en Sluislokaal. Voor de andere partijen hebben we het over Lijst Babijn, Forum voor Democratie, de SP, niemand overslaan, GroenLinks. En Nieuw Gemeentebelang. Ja, dat zijn toch de partijen die waarschijnlijk nu een beetje in spanning gaan zitten. Want stel je voor dat we dus ongeveer naar die kiesdeler gaan van zo'n, laten we zeggen, met lage opkomst, een 450 stemmen voor een zetel. Dan zal het toch dringend zijn om in ieder geval een zetel binnen te halen. Maar nogmaals, er zijn dan ook nog op het eind, hangt af van de percentages van de geldig uitgebrachte stemmen, zijn er nog die restzetels. Dus van een einduitslag is nog niets direct definitief te zeggen. Maar er tekenen zich wel contouren af dat, zoals eerder al iemand zei, misschien voor een sociaal-democratisch college zou misschien niet verkeerd zijn. Zoals op dit moment de cijfers eruit zien, zou dat betekenen dat we die kant voorzichtig uitgaan. We gaan weer snel terug naar Wouter en naar André. En dan, Piet, tussen twee haakjes, de grote echte stemlocaties moeten nog komen, toch? De grote stemlocaties die moeten inderdaad nog komen. En we hebben een aantal jaar ook gezien dat dan een plotseling, ik weet nog van 4 jaar geleden, dat Lijst Babijn in één keer bij die grote stemlocaties naar boven schoot. Maar vergeet niet, er zijn toch een aantal uitslagen, ook van de grotere stembureaus, zei het wel van maandag en dinsdag, die zijn natuurlijk toch al binnen. En dat is bijvoorbeeld, we hebben met name over Sluis, over Oostburg en over Breskens. Maar goed, straks daarover meer. Ja, inderdaad. Dankjewel, Piet. En Wout, ja. Ja, het is nu eigenlijk ook, je vergelijkt het wel met 4 jaar terug, Ja. maar het is wel anders. Want 4 jaar terug was het toch alleen maar op 1 dag. Dat was toch 1 dag. Dus En nu, net als wat Piet zegt, dat we hebben nu al iets van maandag en dinsdag van de grote steden die normaal het verschil gaan maken. Dus daar heb je al een klein beetje een inzicht van. Ja, ja. Dus ik weet niet of dat... Nou goed, we gaan zien of het beeld wat of nu is, of dat gewoon doorgetrokken wordt natuurlijk. Ja, we gaan het zo zien. We gaan het zien. Ik ben benieuwd. We gaan kijken wie er weer gaat winnen. De communars of de burgemeester? We zetten op in. Nou, zal ik eens voor de burgemeester gaan? Nee, gewoon later. Nee.
Het is gelukt, Wout. We hebben een plaat helemaal kunnen draaien. Ja, nou, mijn vreugde kan niet meer op. Toch? Nee, het is gewoon top. Ja, hartstikke goed. We zagen wat papieren verschijnen, maar er gebeurt nog vrij weinig eigenlijk. Ja, ik dacht eigenlijk, ik zag weer een paar papieren voorbij komen. Ik dacht, de burgemeester heeft goede timing, springt naar de plaats van de communarts op het podium. Maar goed, Wout, jij ziet de schermen met de stemmen die geteld zijn tot op heden. Neem de luisteraars nog eventjes mee. Wij kunnen dat nog eventjes meegeven aan de luisteraars. Nou, de luisteraars op de radio die kunnen het niet zien. Dus inderdaad, dat gaan we even vertellen. Op 1, volgens mij, moet je even helpen. Ik moet opnieuw mijn bril laten doen. Op 1 zien we de VVD met, ik weet niet hoeveel stemmen. 937. Dankjewel, dat kan ik niet lezen. En even kijken, de burgemeester komt er weer aan. Er zijn papieren. Nou, we zien er nog niet. Even kijken, op 2 was Sluislokaal met, dat kan ik niet lezen. 902. En de burgemeester is er. De burgemeester gaat het overnemen van je Oké, mensen, beste mensen, we hebben weer een paar uitslagen. De eerste die gereed staat, dat is Oostburg. In de Eligiuskerk, want Oostburg heeft 2 stembureaus. Het tweede stembureau van Oostburg komt direct hierna. En dan doen we even een tussenstand. Dus kijken, Oostburg, CDA 127. De VVD 119. Lijst Babijn 65. Nieuw gemeentebelang 37. Partij van de Arbeid 99. De SP 70. GroenLinks 41. Sluislokaal 171. En Forum voor Democratie 35. Dat is de uitslag van Oostburg. En dan gaan we naar het tweede stembureau in Oostburg. Die zat in de Open Haven. Het CDA 87. De VVD 101. Lijst Babijn 44. Nieuw gemeentebelang 37. Partij van de Arbeid 89. SP 55. GroenLinks 21. Sluislokaal 137. En Forum voor Democratie 36. En dan hebben we nu even de tussenstand van het totaal aantal stembureaus. De 6 van maandag en dinsdag en de overige 12 van vandaag. Het CDA 904. De VVD 1157. Lijst Babijn 401. Nieuw gemeentebelang 343. De Partij van de Arbeid 952. De SP 500. GroenLinks 315. Sluislokaal 1200. En Forum voor Democratie 259. Tot zover de tussenstand. Kijk, dat is weer al een heel ander beeld. Piet, neem ons eens eventjes mee in het totaalplaatje tot op heden. Ja, als we nu naar het bord kijken, dat is weer een tussenstand aan verwerkte bureaus. Lijstuitslag 18 van de 23 verwerkte bureaus. Ja, dan valt toch op dat in ieder geval ook lokaal Sluis als lokale partij hoge ogen gaat gooien. Maar direct gevolgd door de 3 landelijke partijen CDA, VVD en de Partij van de Arbeid. We moeten toch ook vermelden dat, wat we dan noemen, de wat kleinere partijen, dat de SP toch ook boven verwachting scoort. Ze staan bijvoorbeeld hoger dan Lijst Babijn, Nieuw Gemeentebelang en GroenLinks. Forum voor Democratie gaat nu toch ook, als ik even kijk, 269 stemmen. Ja, we gaan kijken. Richting. Er valt nou, nee, we zijn weer terug. Het is geen bomalarm, gewoon ging iets mis achter bij het geluid.
Ik denk dat we dan maar terug moeten naar Wouter en naar André, naar de collega's van de radio. En 18 nogmaals van de 23 stembureaus zijn nu binnen. Als we naar het klokje kijken en nu thuis voor de buis of aan de radio. Ja, als het zo doorgaat, kon er wel eens snel een uitslag zijn en moet het in ieder geval geen nachtwerk. André en Wouter, komt er maar in. We gaan het meemaken. Het geluid was trouwens gewoon hier het geluid in de zaal. Het was niet van de radio of de televisie, Piet. Dus je was gewoon goed te horen. Dank. Zo dadelijk komen we weer terug bij Piet. Nadat er nieuwe uitslagen zijn. Wouter, ja, je bent ingehaald door de cijfers die of Piet zojuist natuurlijk voorlas. Burgemeester was wederom sneller. De burgemeester was wederom sneller. Ja. Nou, nu op 1 hebben we, ja, Piet zei het al, hè, sluislokaal. Ja. Ik zei net nog VVD, maar dat is inmiddels weer helemaal veranderd. Je bent achterhaald. Ja, sorry. Nou goed, we gaan het Maar er meemaken. komen er nog 5 stembureaus. Ja. Dus, het kan nog alle kanten op. Inderdaad, ja, zo simpel is het. We gaan het zien. Wie gaat er winnen? Daar gaan we weer. De plaat. Ik ben teamplaat. Kijk, gaan we weer. Dat zijn wij niet. Dat is mooi. Iedereen kijkt naar ons. Iedereen denkt dat wij dat doen. We zijn het niet. Wij draaien gewoon muziek, jongens. Wij hebben wel mooi geluid. Wij draaien geen ruisgeluid. Nee. Won't you come see about me? I'll be alone, dancing, you know it, baby. Tell me your troubles and doubts, giving me everything inside and out. And love strange, so real in the dark. Think of the tender things that we were working on. Slow change may pull us apart. When the light gets into your heart, baby, don't you forget about me. Don't you forget about me. Will you stand above me? Look my way, never love me. Rain keeps falling down, down, down. Will you recognize me? Call my name or walk on by. Rain keeps falling down, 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 down. Don't you try and pretend it's my feeling will win in the end. I won't harm you or touch your defenses. Ja, het is duidelijk dat de burgemeester hoge ogen gooit, Wout. Want, Ja, ik ga niet naar het casino. Want ik kan niet gokken. Ook deze plaat heeft het niet gered. Want er komen inmiddels weer al druk papieren. En de burgemeester die maakt weer al de richting naar de microfoon. Dus burgemeester, kom er maar in. Niet als ons hoor. Oké, we hebben weer een aantal stembureaus de uitslag binnen en een tussenstand. We hebben de uitslag van de stembureaus IJsendijken, daarna Aardenburg en dan de Korre in Breskens. En dan komen we met de tussenstand. Allereerst IJsendijken. Het CDA heeft daar 163 stemmen. De VVD 149. Lijst Babijn 59. Nieuw Gemeentebelang 79. Partij van de Arbeid 207. De SP 70. GroenLinks 64. Sluislokaal 247. En dan Forum voor Democratie 48. Dan gaan we naar Aardenburg. Aardenburg heeft het CDA 129. De VVD 137. Lijst Babijn 85.
Nieuw gemeentebelang 84. Partij van de Arbeid 153. De SP 66. GroenLinks 57. Sluis Lokaal 176. En Forum voor Democratie 38. Dan gaan we naar Breskens. De Korre. Daar heeft het CDA 52 stemmen. De VVD 120. Lijs Babijn 51. Nieuw gemeentebelang 55. Partij van de Arbeid 152. De SP 53. GroenLinks 27. Sluis Lokaal 227. En Forum voor Democratie 42. En dan hebben we even de tussenstand tot alle bureaus tot op heden. Dat zijn er 21. Inclusief dus de 6 van maandag en dinsdag. Het CDA heeft 1248 stemmen. De VVD 1563. Oeps, het beeld knippert even. Ik hoop dat het allemaal goed blijft gaan. Dan hebben we de Lijs Babijn 596. Nieuw gemeentebelang 561. De Partij van de Arbeid 1464. SP 689. GroenLinks 463. Sluis Lokaal 1850. En Forum voor Democratie 387. Dus dat is de tussenstand tot op heden. Kijk, dankjewel. Dat is weer al een heel stap in de goede richting, richting een eindresultaat, Piet. Ja, wanneer we nu kijken naar het aantal verwerkte bureaus, dat zijn de lijstuitslag 21 van de 23 bureaus die verwerkt zijn. Waarbij natuurlijk een grote als Breskens ook binnen is. En dan zien we dat er eigenlijk weinig verschuiving is tot op heden. Sluis Lokaal stevend toch af op een overwinning. En dat is natuurlijk ook een klein beetje omdat een aantal lokale partijen, waaronder DNT en Nieuw-West, opgegaan zijn in die ene lokale partij, Lokaal Sluis. Gevolgd door de VVD en door het CDA. En blijft op dit moment, wanneer we goed naar de grafiek kijken, zien we dat de Partij van de Arbeid op de 3e plaats staat. Als we het dan hebben, wie zijn waarschijnlijk de grote winnaars vanavond? Als dit de einduitslag zou zijn, dan zou dat betekenen dat de lokale partij, Sluis Lokaal, de grote winnaar is. Maar dat ten opzichte van vorige verkiezingen weten we dat op het laatste moment Lijs Babijn heel erg omhoog kwam. Je kunt zeggen dat hij eigenlijk een van de verliezers had. In het vorige college had die lijst maar liefst drie. Ik hoorde mezelf even 2 keer. Maar dat wil niet zeggen dat de stemmen dan nog dubbel tellen. Had hij 3 zetels. De moment een beetje de verliezer ten opzichte van 4 jaar geleden. Terwijl de landelijke partijen in Bleefje hetzelfde blijven. CDA moet toch genoegen nemen op dit moment met een 4e plaats. Misschien toch ook een beetje een tegenvaller. Of misschien toch een beetje een gevolg van een landelijke trend. Nogmaals, 21 van de 23. Ik ga er nog eens even op onderzoek uit of dit inderdaad dan ook echt alle dagen, de maandag, dinsdag en woensdag hierin verwerkt zijn. We komen later op terug. Maar dat betekent dat we van de 23 stembureaus er nu 21 binnen hebben. Dus ja, de einduitslag komt toch een klein beetje in zicht. En wij gaan eens even kijken of we straks reacties kunnen krijgen van zowel winnende als verliezende partijen. Want ook die zijn er vanavond. Kijk, dan komen we straks weer bij jou terug, Piet. Dan wachten we nog even op de volgende uitslagen. Ja, ik ga het niet meer vragen, Wout. Ik ga gewoon weer een plaat instarten. Hoe lang duurt deze? 4 minuten 50. 4 minuten 50. Nou, dat gaat niet lukken. We gaan het meemaken. Ik hoop het wel. Het is wel een hele toepasselijke plaat. En een mooie deze. plaat. Ja, absoluut. We gaan terug naar 87 met wie? John van de boerderij. John Farnham. Ja. En een toepastelijke plaat, joh, de Voice. Jij bent de stem. Ja, toch? Zo, goed vertaald. Goed bezig. Ja.
het is gelukswoud. Ja, ik had... nou ja... Het is Ik een wist- leuke plaat deze. De muziek van John Farnham en de plaat You're the Voice. Ik zie dat de burgemeester een paar papieren in de hand heeft. Maar dat heeft ze al een paar minuten. Ja, maar goed. Ze staat een beetje te draaien. Ik hoorde al waaien dat de laatste 2 lokale stembureaus binnen waren. Ja, het is wel snel. Dus dat is heel erg snel. Dus Ja. volgens mij worden de overuren bij de ambtenaar niet meer uitbetaald. Anders zou het misschien langzamer geteld worden. Ja, dat is wel... Ja. Of niet? Ja, ik denk het wel. Ja. Nou, we gaan even kijken, want er komt natuurlijk dan ook nog een zetelverdeling. En die willen we natuurlijk wel meepakken, want dan kunnen we eigenlijk een klein beetje gaan kijken hoe de gemeenteraad eruit gaat zien. En wat of nog veel belangrijker is, welke partijen kunnen er samen gaan. En ze moeten het wel sneller kunnen als de Tweede Kamer volgens mij wel. Ja, nou ja, de lat ligt niet heel hoog, toch? Op dat gebied niet. De 200, was het? Bijna meer dan 300? Ik weet het niet meer. Ja. Heel lang. Nou, hier gaan ze geen jaar over doen, toch? Dat mag niet hopen. Het zijn 19 zetels. Ja. Nou ja, Dat doen wij op een kwartier. Ja, Toch? een paar minuten en zo klaar. Kijk, er komt een vrolijk gezicht komt eraan gelopen van lokaal Sluis. Ja, die lachen natuurlijk. En terecht, want als ik zo eventjes de tussenstand kijk, dan is het een redelijk gelopen race. Maar goed, je bent pas winnaar als de laatste stem geteld is volgens mij. Ja, er kan eigenlijk nog van alles gebeuren. Ja, maar goed, het algemene beeld is wel bijna klaar volgens mij. Ja, ik zie iedereen druk zwaaien naar de burgemeester. Ja, de burgemeester is zover. Oké, we gaan weer door. Beste mensen, we gaan weer door met de uitslag van de laatste 2 stembureaus. Het zijn de uitslagen van de laatste 2 stembureaus. Dat is in Breskens en in Sluis. Daarna hebben we de voorlopige uitslag in totaliteit, want er zijn alle stembureaus binnen. En daarna ook de voorlopige zetelverdeling. Nogmaals, voorlopig allemaal onder voorbehoud, want moet nog even goed naar gekeken worden. Goed, eerst naar Breskens. Het CDA heeft daar 55 stemmen. De VVD 75. Lijst Babijn 37. Nieuw Gemeentebelang 17. Partij van de Arbeid 86. SP 44. GroenLinks 25. Sluis Lokaal 154. En Forum voor Democratie 28. Dan het laatste stembureau van deze avond, van deze dag. Het MFC en Sluis. Het CDA heeft daar 61 stemmen. De VVD 223. Lijst Babijn 21. Nieuw Gemeentebelang 14. Partij van de Arbeid 59. SP 32. GroenLinks 23. Sluislokaal 194. En Forum voor Democratie 57. Dan hebben we de voorlopige totaaluitslag. In stemmenaantallen is CDA 1364, VVD 1861, Lijst Babijn 654, Nieuw Gemeentebelang 592, Partij van de Arbeid 1609, SP 765, GroenLinks 511, Sluislokaal 2198 en de Forum voor Democratie 472. En dan gaan we naar de zetelverdeling. Nogmaals, dat is een voorlopige uitslag, dus daar kunnen nog verschuivingen in plaatsvinden. Zeker omdat dat natuurlijk aan de hand van restzetels en dat soort zaken. De voorlopige, nogmaals, voorlopige zetelverdeling. CDA 3 zetels, VVD 4, Lijst Babijn 1, Nieuw Gemeentebelang 1, PvdA 3, SP 1, GroenLinks 1, Sluislokaal 4, Forum voor Democratie 1.
Nogmaals, zeer voorlopig, dus daar kan nog wat verdeling plaatsvinden. Ja, zoals bij elke verkiezingen hebben we winnaars en verliezers. Allen proficiat. En voor nu denk ik goed om kennis te nemen van deze uitslag. Goed, met dank aan de burgemeester. Ik had begrepen dat we 1 plaat zouden draaien en dan naar Piet zouden gaan. Deze, hè? Dus ik dacht, deze plaat is niet goed? Ja, die hebben we al 2 keer gehad. Nee. Jawel. Ja? Oh ja, maar toen kon er niet klaar vooruit worden. Dan moet hij nu lukken. Nou, vooruit dan. Oké, doe maar. Ja. You can never know what it's like. Your blood like winter freezes just like ice. And there's a cold and lonely light that shines from you. You wind up like the wreck you hide behind that mask you use. And did you think this fool could never win? Well, look at me, I'm coming back again. I got a taste of love in a simple way. And if you need to know while I'm still standing, you just fade away. Don't you know I'm still standing better than I ever did? Looking like a true survivor, feeling like a little kid. And I'm still standing after all this time, picking up the pieces of my life without you on my mind. I'm still standing. I'm still standing. Once I never could have hoped to win. You're starting down the road and leaving me again. The threats you made were meant to cut me down. And if my love was just a circus, you'd be a clown by now. And no, I'm still standing better than I ever did. Looking like a true survivor, feeling like a little kid. I'm still standing after all this time, picking up the pieces of my life without you on my mind. I'm still standing. I'm still standing. Still standing better than I ever did. Looking like a true survivor, feeling like a little kid. I'm still standing after all this time, picking up the pieces of my life without you on my mind. I'm still standing. I'm still standing. Ja, dat was de muziek afkomstig van Elton John. Het is gelukt, Wouter. We hebben hem uit kunnen draaien. Ja, het moest toch een keer Het lukken. moest nog een keer lukken. Even kijken. Piet, jij staat met iemand van Lokaal Sluis. Ja, in ieder geval sta ik met de nummer 3 op de lijst. Als we naar de einduitslag kijken. Ik zal hem eerst nog even noemen. Die voorlopige uitslag is de grote winnaar is Lokaal Sluis. Dan NIP gevolgd door de VVD. Beide hebben 4 zetels. Daarna gevolgd door CDA en Partij van de Arbeid, ook met 3 zetels. Maar in ieder geval vanavond voorlopig toch de winnaar. De nummer 1 die staat bij de collega's van Omroep Zeeland. Maar ja, met een partij met zoveel bekende namen, dan vind je altijd wel iemand die iets zinnigs kan zeggen over deze uitslag. Bij me Sebastian Keem uit Bresjes. Sebastian. Goedenavond. Proficiat. Ja, dankjewel. Dankjewel. Ik sta er even van te kijken. Ik rol net binnen. Ik heb een drukke dag gehad. Ik heb gedacht van, goh, de verkiezing gaat gauw over 3 dagen. Laten we toch even rustig aan doen. En het is gewoon een prachtige uitslag. Ja, toch wel een beetje verwacht. We hadden wel gehoopt op 4 zetels ongeveer. We zijn van 3 lokale partijen hebben gezegd, we moeten iets tegen de versplintering doen. We zijn niet links, we zijn niet rechts. We willen naar maatwerk toe voor deze gemeente, voor iedereen. En we hadden inderdaad wel 3 of 4 zetels gehoopt. Maar dat we het zo zouden krijgen, we moeten altijd een kiezer gunstig gestemd zijn. Ja, wanneer we naar die lijst kijken, dat betekent dat Sluis lokaal 4 zetels heeft, de VVD 4 zetels. Dan 2 partijen, Partij van de Arbeid en het CDA met 3 zetels. Maar er zou al een coalitie te vormen zijn met 3 partijen.
Als je naar de cijfers kijkt, inderdaad op de schermen, dan is dat mogelijk. Maar of er een coalitie gevormd wordt met 3 partijen, die wil natuurlijk ook wel de overwicht hebben in de raadzaal. En daarnaast, de kiezer heeft bepaald. Dus je zal gewoon met z'n allen in gesprek moeten. Waar kan je elkaar vinden, waar niet? Waar kan je met elkaar de puntjes op de i zetten? Kan er wel water bij de wijn gedaan worden? En het belangrijkste is dat er een coalitie is die heel breed gedragen wordt door de bevolking. Proeven daar een beetje uit dat jullie zeggen van kijk, doordat jullie zelf het initiatief hebben genomen, door wat partijen uit elkaar vielen. We hebben daar 1 partij, we hebben elkaar gevonden met onze programmapunten. Dat die versplintering eigenlijk weg is. Maar toch, desondanks, lokale partij, proef ik er een beetje uit je reactie. Waarschijnlijk is er bij jullie al over gesproken, mogelijk deze uitslag. Toch maar liefst met 4 partijen een brede coalitie vormen? Als dat nodig is, dan nodig. Kijk, uiteindelijk is de kiezer de baas. De kiezer beslist gewoon wie er in die raad komt. Met voorkeurstemmen straks. Maar nou met het aantal zetels. Maar het belangrijkste is gewoon dat we gaan kijken naar de uitslag. En dat we gaan kijken wat de kiezer heeft gezegd. En als daar 4 partijen voor nodig zijn om daar een breed coalitieakkoord uit te krijgen. Wat breed gedragen wordt door alle kernen, door eigenlijk heel de gemeente. Dan moeten we voor 4 gaan. Kijk, voor 3 kan makkelijk. Maar dan zit je altijd weer met is er net wel, net niet. Ik heb net gerekend, hebben we 1 zetel in de plus. Dat wil je niet hebben. Nee, want 4 partijen. En je zegt zelf, we moeten ook luisteren. De kiezer heeft uiteindelijk, die beslist de einduitslag. Want stel je voor dat je naar 4 partijen gaat. En dat daar 1 partij met maar liefst 3 stemmen dan erbuiten zou vallen. Ja, dat is ook niet echt luisteren naar de kiezer dan. Nee, zoals ik daarnet zei, je zal echt gewoon deze uitslag moeten respecteren. En we zijn gewoon heel blij met wat er staat. En zoals ik zei, we zijn van 3 partijen afgekomen om de versplintering tegen te gaan. We zijn een middenpartij en we hebben onze tentakels gewoon naar buiten. En we gaan met open armen, denk ik, de coalitieonderhandelingen in. Goed zo, en ik denk dat bij thuiskomst en thuisfront Breskes, die zegt open armen, je waarschijnlijk ook met open armen en met gejuich ontvangen zal worden thuis. Ik denk wel dat dat goed gaat gebeuren, dat ik goed ontvangen ga worden thuis. En ik zal er netjes een 0.0 op drinken vanavond. Goed zo, bedankt. Dat doen wij hier ook. Sebastian, in ieder geval veel succes de komende periode. En in de raad. Ja, dat hopen we. Of wethouder. We hebben altijd gezegd, de beste persoon moet op de beste plek. Dat is geen uitgemaakte zaak. Als wij niet voor de juiste portefeuilles, de juiste wethouders binnen de partij hebben, dan gaan wij gewoon moeten zoeken. Want we willen wel hebben dat de juiste persoon met kennis achter het roer gaat zitten. Een kenniskabinet dus. Dat verstond ik niet, sorry. Een kenniskabinet. Nou ja, technocraten zou ik het niet noemen. Maar ik vind wel dat je als wethouder een bepaalde kennis van zaken moet hebben. En eigenlijk op managementniveau moet kunnen meedraaien. Zodat je alle dossiers snel tot je kan nemen. En dat je uiteindelijk de gemeente goed kan besturen. Goed zo, maar eerst in plaats nog maar even lekker nagenieten. Bedankt. En waarschijnlijk nog eens een keer tot ziens. Goed, tot zover. Nog 1 keer voor de kiezers thuis. 23 van de 23 zetels zijn binnen. En de winnaar is lokaal Sluis. Alles dus onder voorbehoud met 4 zetels. Gevolgd door de VVD ook met 4 zetels. En daarna 2 partijen met 3 zetels. CDA en Partij van de Arbeid. En dan is het nog afhankelijk van restzetels. Of daar bij de een of andere partij nog iets bij komt. Opvallend is toch dat ook de SP deze keer er goed gedaan heeft in zetel. Ook een beetje, misschien een aantal mensen, de partij zelf zal het gehoopt hebben. De Forum voor Democratie. Maar heeft, zoals het er nu uitziet, toch ook een zetel behaald. En de lijst Babijn is gezakt van 3 naar 1 zetel. En Nieuw Gemeentebelang, ja, dat was voorheen al een belangrijke partij. Die zijn blijven hangen ook op 1 partij. We gaan snel terug en het kan best zijn dat we misschien nog met 1 reactie terugkomen. En dan gaan we het hier in ieder geval voor het tv-gedeelte gaan we het in ieder geval afsluiten. Maar voor het zover is, nog maar eerst even een lekker muziekje van Wouter en André. Ja, dat gaan we zeker doen. Even kijken. We hebben nog even tijd, Wouter, want we wachten nog op het opkomstpercentage. Ja, dat zit er nog aan te komen. En nou, ik denk, doe ze schatting. Dat is leuk. Even improviseren. Doe ze schatting. 56%. Oh, ja, dat is 6, nou, dan ga ik voor 57. Nee, ja? dat is stom. Dan ga ik zo heel dichtbij. Weet ik veel. Wat is nog 61? Vorige keer was het 59%. Nou, dan... Nou, jij zei 56? Ja.
Dan doe ik meer. Meer? Dat is makkelijker. Oké, meer of minder? Meer of minder, dan doe ik meer. Ja, Ik zeg goed. meer. Is goed. En nou goed, dat wachten we nog eventjes af. Ja, dat horen we zo. En verder natuurlijk, we zijn nog druk bezig. We gaan zien wat het wordt. Misschien nog een paar reacties. Maar goed, we lopen toch op zijn eind, want het gaat heel erg snel. Ja, het gaat ongelooflijk snel. Toch? Ja. Goed. Deze plaat ken je volgens Ja, mij, hè? heerlijk. Hier is ABBA en... ABBA uit SOS. Where are those happy days? They seem so hard to find. I try to reach for you. Ja, Het mocht niet baten. Het is ook SOS voor Ja. ABBA. Ja. Nou, dat doen we nu nog eens straks. Ja, we starten hem straks gewoon opnieuw in. Ja, doen we nog eens zo. Dit is zonde. Daar komt de burgemeester weer. Beste mensen, mag ik nog even uw aandacht? Er is verschillende mensen hebben gevraagd wat was het opkomstpercentage. Dus dat heb ik hier. Een totaal aantal kiesgerechtigden in onze gemeente is 19.537. En het opkomstpercentage van deze verkiezingen voor de gemeenteraad is 51,49%. 51,49. Dat is iets lager dan 4 jaar geleden. 4 jaar was het rond de 53. Ja, dan heeft u die informatie ook voor nu. Oké, ik wil het officiële deel hiermee afsluiten. Wel hartelijk dank voor uw komst. En misschien goed om het feest te vieren of het verdriet nog even met elkaar te delen. Want daar zijn dit soort avonden ook voor. Oké, voor nu nog een fijne avond en voor zo straks wel thuis. Goed, het is bijna voorbij, Wouter. We gaan zo dadelijk nog eventjes naar Piet. Nog één plaat. Ik start er gewoon opnieuw in. Ja. Toch? Maar trouwens, je had gelijk. Of nee, ik had ongelijk. Nee, ja, dat had niet. Jij zei meer. Ja, en jij zei 56, dat is ook slecht. Ja, maar jij zei meer. Ja, maar jij zei 56, dat is helemaal slecht. Dus de tikken. Ja, maar jij zei meer dan 56. Ja, maar jij zei niet minder, jij zei 56. Dat is gewoon slecht. Allebei Ik zeg slecht. SOS. Ja. Where are those happy days? They seem so hard to find. I try to reach for you, but you have closed your mind. Whatever happened to our love? I wish I understood. It used to be so nice, it used to be so good. So when you're near me, darling, can't you hear me? SOS. The love you give.
leuke plaat deze van Abba, Wouter. En ik weet nog dat mijn vader vroeger altijd zei, mooie liedjes duren nooit zo lang. En dat klopt natuurlijk met dit liedje van Abba. En ook met zo'n avond net als vanavond. Dat is hartstikke leuk om te doen. Alleen het vliegt voorbij. En ik denk dat Piet dat alleen maar kan beamen. Volgens mij, Piet, hebben we dit nog nooit zo snel gedaan op een avond. Nee, André, dat klopt. Meestal was het rond 12 dat er nog uitslagen binnenkwamen de voorgaande jaren. Maar goed, we leven in 2022. En dat betekent dat ruim voor 11 uur de voorlopige totaaluitslagen al binnen zijn. Nog even kort voor de kijkers thuis, wanneer je naar het lijstje kijkt. 2 partijen met 4 zetels, de VVD en Sluis Lokaal, gevolgd door het CDA met 3 zetels en de Partij van de Arbeid met 3 zetels. En het betekent wel dat alle partijen die deelgenomen hebben aan deze verkiezingen minimaal voorlopig 1 zetel hebben gehaald. Ja, en dan gaan we dus naar de coalitiebesprekingen. En dat wil zeggen, ik moet in mijn microfoon eens laten zakken. Voor de coalitiebesprekingen, ja, we hebben een woordvoerder, de nummer 3 van de lijst van Sluis Lokaal, het al een beetje horen zeggen, niet letterlijk, maar tussen de regels door kon je dat toch proeven, dat men uiteindelijk toch gaat voor waarschijnlijk een coalitie met 4 partijen en dan betekent dan ook 4 wethouders. Maar goed, de komende weken zal duidelijk blijken in hoeverre men elkaar kan vinden. Moet toch kunnen, want als je de programma's uiteindelijk allemaal hebt bekeken, een beetje hebt gevolgd, dan leken ze wel erg veel op elkaar. Misschien dat ze ook erg veel op elkaar gaan lijken bij die coalitiebesprekingen. Wij lijken hier bij RTV Scheldemond ook allemaal een beetje op elkaar. Want allemaal blij gezegd omdat we voor 11 uur al klaar zijn. In ieder geval, André en Wouter werden genoemd. Maar ik zie Jimmy, ik zie in Tim, ik zie in Joël. Ik zie er nog een heleboel. In ieder geval, de mede-crewleden wil ik in ieder geval van hieruit hartelijk bedanken voor hun inzet. Want je kunt voor de camera gaan staan met de microfoon. Maar voordat dat allemaal bij u in de huiskamer, het zij op radio, het zij op televisie komt, er is heel wat voor nodig. En de heren zijn nog niet thuis, want het hele spul moet nog afgebroken worden. In ieder geval, een gelukkige bijkomstigheid is nog, ik kijk even naar Wouter Gins achter bij de radioafdeling. Wouter, ik heb net gekeken. Er is geen restzetel, maar er is nog wel een restdoos met worstenbroodjes hier achter in de catering van het gemeentehuis. Ook de gemeente bedankt, want de ontvangst was gastvrij. En aan een natje en een droogje is het ons niet tekort gekomen. We hopen ook dat de kiezer in de komende periode kan zeggen, na de coalitievorming, ook wij zijn niets tekort gekomen. Bedankt voor het kijken, bedankt voor het luisteren en graag weer tot een volgende keer. Zo, dan zit het er helaas op, zoals Piet zei. En is het heel snel gegaan. Wouter, dit was jouw vuurdoop voor de gemeenteraadsverkiezingen. Ben je er over 4 jaar bij als discjockey of als raadslid? Nou, als raadslid. Of als toekomstig raadslid? Nou, of is nee, ik zit gewoon dan weer hier. Gewoon hier? Ja hoor, dit kan ik je bij deze op een briefje schrijven. Nee, dan leggen we dat meteen vast. Ja, Jimmy die schrijft meteen mee. Ja, het is opgenomen. Het is opgenomen, het ligt allemaal vast. Ja. Vast. Goed, wij gaan er van tussen. We sluiten niet voor niks af met deze tune van de Dik voor elkaar show. Laten we hopen dat het geen Dik voor elkaar show wordt wat betreft de coalitievorming van het nieuwe bestuur van de gemeente Sluis in 2022. Wout bedankt, iedereen bedankt. Ja, iedereen bedankt. Ik zeg, nog andere paar neem. Ja, probleem. Gewoon nemen. Ja, denk het wel. Ja, gewoon goed. Fijne avond en tot de volgende keer. Fijne avond. Tot de volgende keer.